En het Eid al-Fitr-feest markeert het einde van de vastenmaand Ramadan. In deze maand hebben ruim 2 miljard moslims wereldwijd dagelijks gevast vanaf de ochtendschemering tot zonsondergang, om zodoende de genade en het welbehagen van de Almachtige te kunnen verkrijgen. Minister Brontesoma Hadje van Binnenlandse Zaken zegt in een Eid al-Fitr boodschap dat de nachten werden verlevendigd door gezamenlijke gebeden in moskeeën, waarbij zegeningen werden gevraagd voor het land, het volk en alle mensen wereldwijd, met speciale aandacht voor de broeders en zusters in Palestina. Voor de moslims is de maand van Ramadan een maand van geduld, doorzetting en standvastigheid. Behalve het zich onthouden van eten en drinken, dient de moslim tijdens het vasten zich ook in te zetten om alles na te laten dat afkeurenswaardig is. Hij dient daarbij in de eerste plaats te letten op zichzelf, vervolgens zijn gezin, zijn familieleden, de andere medemensen en alle andere schepselen. Tijdens de maand Ramadan wordt de Almachtige in alle oprechtheid en op intensieve wijze gesmeekt om vergiffenis voor de zonden die men bewust of onbewust heeft begaan. De ware gelovige komt tevoorschijn uit deze maand als een herboren mens, gevuld met goede intenties en positieve initiatieven die hem in staat stellen verbetering en vooruitgang te brengen in zijn dagelijkse omgeving. Minister Somahadjo wijst er verder op dat het vasten als middel om zowel lichamelijke als geestelijke versterking te verkrijgen sedert het bestaan van de mensheid bekend is. Het vasten is een leerproces om zichzelf te beheersen. Het beheersen van de dierlijke begeerten en het wegwerken van alle vormen van immoreel gedrag behoren tot de resultaten van het vasten. In de vaste maand worden prijzenswaardige eigenschappen zoals liefdadigheid, broederschap, naaste liefde en medeleven in praktijk gebracht. Door het gevoel van honger en dorst beseft de vastende wat het is om dagelijks geen eten en drinken te hebben. De solidariteit met de medemens wordt hierdoor aangeleerd in de vaste maand. Landgenoten, broeders en zusters, het weder samenvallen van de vaste periode van moslims met die van de christenen en hindoes creëert een zekere mate van saamhorigheid tussen Surinamers met verschillende religies. Het is deze Bromtjidjari die ons land zo uniek maakt in de wereld. Alleen al voor dit aspect moeten we als burgers van dit mooie land heel dankbaar zijn. Deze periode biedt ons, ondanks de verschillende geloofsovertuigingen, een goede basis om te werken aan de geestelijke en morele verheffing van het Surinaams volk. Want het is een duidelijk bewijs dat verschil in overtuiging geen hindernis mag zijn om als één volk in vrede en harmonie met elkaar te leven. Minister Somahadjo spreekt de hoop uit dat deze Eid-viering de totale Surinaamse gemeenschap zal inspireren om vrede en saamhorigheid verder uit te diepen. Hij roept de gemeenschap op om het goede en al hetgeen dat leidt naar het goede te behouden en het slechte en alles dat leidt naar het slechte na te laten.